VWO'ers van CSG Lutger in Burgum volg je tweetalig onderwijs. Dat maakt het ze geschikt voor het oorzetten van Engelse woorden in het Friesk. I am crazy, zeg Krekstein. Ja, En dat is? ik ben gek. Dat wel, hè? Ja. Vind je het moeilijk? Nee, volgens mij. Daar heb je wat oorzettips. Wat zit er? Nou, de G en de CH en de F en de V. Wat is nou aan de gang? Ja, met chest infection. En? Daar weet ik zo net een vertaling van. Dus. Oké. Ja. En ja, wat ben je dan? Ja, skippen. Ah, skippen. Ja. Wat is dat in Fries? Geen idee. Ah, skippen klinkt denk ik goed, toch? Ah ja. De provincie is hier instapt en die had contact met Google gewoon. En die had ons vragen van, nou ja, wil je maar squalek meedoen? Wie ben er voort opsprongen en wie ben douane gegaan om een mooi project in elkaar te zetten, zodat je hierachter zien kan. Ook bij letterkundig centrum Tresor in Ljouwert werk je verschillende Friesk-broekers aan de oorzettings. Omdat Google teksten opdeelt in partjes, krijgen de deelnemers soms een nuivere stikken tekst in het scherm. Intussen binnen er al flink wat oorzettings. In de eerste uren bij de AFO, daar konden ze screenshots insturen van het aantal oorzettingen dat de mensen in hebben. Hier hebben we al meer dan 10.000. Dat ging in per uur. En alleen nog maar van de mensen die mij dan praten met Friesk. Ja. Op Facebook en op Twitter. Dus als dat de trend is van de hele week, dan is 100.000 wel daarin. Maar er worden wel een soort flaters maken. Dus je gaat halvenismes, je gaat staveringsflatertjes. In principe worden die centjes akkerd. En dat is wel spittig, want soms dan is de oorzetting geweldig, maar dan begint het wordt maar een V. En dat, in het Fries kennen het net. Of het wordt steeds steeds erin, wat een heel soort mensen denken dat het Fries is, maar het is Hollands. Dat soort centjes wordt akkerd, maar in een letterfase kan het weer hersteld worden. Als ze niet een keer maaid waren en wat hem net vertrouwt, mag je ook taalweb.frl erbij broeken.